Je bent uitstekend zoals je bent. Je mag eruit zien zoals je wil. En dat is op heel veel andere scholen wel eens anders. Wij hebben eigenlijk als een rode draad in onze opleiding dat het presenteren iets heel belangrijks is. Zodat het niet alleen maar mooi is als je iets in je hoofd ontwikkelt, maar dat je het ook laat zien en dat je ook kunt uitleggen waarom je bepaalde keuzes daarin gemaakt hebt. Even de belangrijkste zaken is motivatie, gemotiveerdheid voor kunstonderwijs. Als ze daar absoluut geen affiniteit mee hebben, hè, en dan hoeven het niet kleine kunstenaartjes meteen te zijn of zo, maar ze moeten daar affiniteit mee hebben, ze moeten daar behoorlijk voor openstaan. En als je de kinderen ook vraagt, of onze leerlingen ook vraagt, dan hebben ze ook al heel vaak een heel duidelijk omlijnd beeld van wat ze later willen gaan doen. En dat zit vaak in die kunsthoek. As you walk down the stairs, you realize you have no place to go. Ik ga samen met Nadine Dekker, een hele goede violiste, ga ik samen mee spelen, mijn geschreven nummers. Zij begeleidt het met viool en ik met de gitaar. Waar ik voor ga is muziek. Ik wil songwriter worden. Ik probeer dat te zijn. Ze helpen je wel als je vragen hebt en alles. Maar ze zien er niet zo streng op toe of je nou echt hard aan het werk bent of niet. You're not here, so I think I'll just assume I've been drinking way too much. Come back home, let's try. Maar het mooie was, helemaal in dit kader van die loopbaanbegeleiding, dat je al van al die leerlingen op het podium ziet welke kant ze uitgaan. Volledig. It's time that makes you. And it's time that breaks you. Ik let in ieder geval op het licht. Dat het, dat is er ook heel erg ingestampt bij hier op school. En vaak een beetje overdreven styling. Het is heel theatraal, zeg maar. Dus volgens mij valt het wel te merken aan mijn foto's dat ik daarvoor echt mijn hele verkleedkist heb overhoop gehaald en zo. Ik heb het gevoel dat ik in een soort van, dat mijn stijl opeens heel anders gaat of zo. Dat vind ik wel iets goeds, denk ik. En toen hebben we als eerste klassetjes, gingen we mee met eindexamenleerlingen naar fotografie tentoonstellingen en kregen we fotografieles. Ze kwamen naar mij en zeiden van, Robbie, je moet naar ons werk kijken op Flickr. Echt doen, want we zijn echt heel goed. Nou, dat heb ik toen gedaan, en zowel van Lois als van Eva. En ik moet zeggen dat het was verdomd goed. Je kon meteen herkennen dat die twee dames talenten waren. Dus we hadden opeens echt een vette voorsprong op de rest en zo. Als je het hebt over de vervolgopleidingen, dan koersen wij ook steeds meer op vaste verbindingen, ook met het mbo en ook het hbo kunstonderwijs. We hebben een heel specifiek kunstprofiel, dus dat houdt in dat je in feite al aangeeft dat je buitengewone interesse of affiniteit of ook zelfs talent op dat gebied hebt. En dat betekent in veel gevallen, en in ongeveer een derde van de gevallen, dat ze uiteindelijk ook een opleiding vervolgen aan een kunstopleiding op mbo of hbo niveau.